Leef vastelovensvriend. Het hij zoals we aan kunnen beginnen. Op 11/11. Verrijden samen met Café de Bakker en Café de Poort een jouw plan. En dat wordt tot 5 cijfers achter de komma goed geregeld. Ook met dank aan onze burgemeester. En je weet misschien niet hoe sterk die zich maakt voor de gemeenschap van Steen. En met name voor de vastelovend. Tot 5:12, letterlijk 5:12, zorgt alles goed uit. En zelfs de burgemeesters van Noord-Limburg kosten eigenlijk de paraat niet bederven wie ze in Remeun alles tegen aanflassen. En toen kwam dat klein biasje weer. De burgemeesters kosten niet anders als ons adviseren om 11/11 niet te laten doorgaan. Letterlijk 3 dagen van tevoren trok de zorgsector met 2 hein aan de handrem. En toen kostte het alsnog niet verstart. Met alle goede hoop in mijn hart en het vastelovensbloed op temperatuur waren we van mening dat 11/11 dan wel verpast wordt, want dat voor de vastelovend op een goede manier kost te vieren. Persoonlijk heb ik zelfs nog beweerd dat de Prinsenproclamatie door moest gaan. Links of rechtsom. De nieuwe variant maakte echter zoveel paniek los bij de lui, bij de zorg en bij de overheid dat we langzaamaan alle hoop zouden verdampen. En wie we toen bericht kregen dat ook de optochten niet mochten doorgaan, hebben we in goed overleg met de collega-vorsten van Steen en ook de vertrekkende prinsen en komende prinsen de organisatie op een lichtpitje gezet. Nu zitten we vooral in februari en de eerste tekenen van herstel komen langzaamaan in zich. Dat geeft ons perspectief, maar het is wel maar klein. We hebben met verenigingen van Steen collectief besloten om niet als vereniging in vol ornaat in de openbaarheid te komen. Het risico dat we te veel lui in beweging brengen is te groot en is ook ongewenst. Omdat het vastelovensbloed krupt wordt niet gewoon kent, draaien de besturen nu overboeren om te kijken wat er wel en veilig kent. Normaal wordt dit weekend het Bokkenweekend gehouden met de hoogtepunten, het uitroepen van de jeugdprins en de grote prins. Dat stellen we nog weer uit. Maar vastelovend gaat altijd door, just wie Kerstmis en Porsche. Om het vastelovensbloed ook bij u op temperatuur te krijgen, gaan we in de komende weken toch wat activiteiten ontplooien. Hou onze website in de gaten, kijk op Facebook en blijf volgen wat er gebeurt. Op de website staat Bokken TV. Daar gaan we deze week weer een paar filmpjes opzetten met hulp van onze Alpha Frank. En een special met clipjes en filmpjes uit het verleden en ook een aantal artiesten die ooit in de tent gestaan hebben. Leuk om terug te kijken. De eerste actie die we echt gaan doen is het uitgeven van een vastelovensposter. We roepen de kenner van Steen op om samen weer te gaan kleuren, tekenen en verven. En dan een chique tekening te maken van vastelovend. Onze deskundige jury, jeugdprins Mika en zijn adjudant Dion, zullen de zwaarste tekening selecteren. We zullen deze tekening dan op groot formaat laten drukken en uitdelen aan de lui van Steen. Maar er komen nog meer verrassingen de komende weken. Een aantal dingen gaat je zien binnen de social media van ons of onze verenigingen die in hetzelfde dorp actief zijn. Samen met de Koele Cup, de Saaileren, de Waterratten, 7 Nieuwdorp, Lombokkers, Lemkesoptocht en de senioren van Steen en Eilse is in samenwerking met de gemeente Steen een joint programma samengesteld. Lordig verrassen. Voor de vastelovend hebben we weer een paar adviezen en ik ga dan assistentie roepen om te zorgen dat ook de lui dat begrijpen wat we allemaal gaan zeggen. 4 vastelovend en hou het netjes. Hou je aan de regels. Blijf gezond. Zie het leven erin en verstoor je alsjeblieft. Vergeet de horeca niet. Vergeet de horeca niet. Drink en eet gelijk vergeet. Vastelovend samen.